eigenaren weer bij betrekken. Dat op de zaterdag. Nu groep 2. Second group. The third inspection. Zes hengsten werden geselecteerd uit de eerste groep derde bezette hengsten voor het verrichting-onderzoek. We hebben de tweede groep kunnen aanschouwen. We beginnen nu met nummer 67. ...67 opgesteld. Nummer 67, 67, Tarok Ellemorge. Zoon van de Anders, 451. Moeder een sterpreferente merrie van Anton, 343. Gefokt en in bezit van H.N.J. Jurgensen in Nordborg, Denemarken. Denmark. Nou, delegatie uit Denemarken zeker aanwezig hier. Tarok Ellemorge heeft een stokmaat van 1,64 meter. 1,64 meter, 1,64 meter.
Vanavond weer de Frisian Proms, dames en heren. Om 8:30 gaan we daar weer mee beginnen. Groot succes gisteravond. Vanavond uitverkocht. Nou, de dag van morgen is ook bijna uitverkocht trouwens. Er zijn nog maar een paar kaarten beschikbaar voor de slotdag van de hengstenkeuring. En nu ik het toch zo over heb, het is alweer de 53ste keer dat we hier binnen zitten met de hengstenkeuring van KFPS. Daarvoor werd hij outdoor gehouden aan de Lange Marktstraat. Maar nu voor de 53ste keer hier binnen in Leeuwarden. Goed, we kijken naar nummer 72. Nummer 72, 72, 72, 72, Urbanus K. Zoon van Andries 415 en een stermerrie van Rindert 406. Fokker-eigenaar H. Kuiper in Oosterend. En de stokmaat 1,61 meter. 1 meter 61 centimeters. 1 meter 61. Derde bezichtiging van nummer 81. Nummer 81 nu. Nummer 81, 81, 81. Teun van Henswoude. Zoon van Jisse 433. Moeder is sterk preferent. Moeder is een dochter van Heinze 354. Germ Arsebauma uit Aldeborn is en de fokker en de eigenaar. De hengst heeft een stokmaat van 1,61 meter. 1 meter 61, 61.
Hengst die binnenkomt vinden we in de catalogus omschreven onder nummer 98. Nummer 98, nummer 98, 98. De nummer 98, Versace Birkenmorge. Zoon van Norbert 444. Uit een kroonmerrie van Jasper 366. Gefokt en in bezit van Lisbeth Schachtschabel uit Tikup, Denemarken. ...112 nu. Catalogus nummer 112. Next stallion 112. 112. 112. Twan van Plexat. Een zoon van Sake 449. Moeder een stermerrie van Beert 411. De fokker C. Schreuders in Brakel. En de eigenaren stal Chardon en JP Veenstra in Jorwert. Hengst met een stokmaat van 1,64 meter. 1,64 meter, 1,64 meter.
Loopt allemaal perfect deze derde bezichtiging, dames en heren. Waar we gaan kijken naar catalogus nummer 118. De nummer 118 is binnen. 118, 118. Sandy Sweet, Titaan van de Annehoeve. Zoon van Torben 466. Uit de kroonmerrie van Onne 376. Fokker-eigenaar J.A.M. de Wit in Heemskerk. En de schofthoogte 1,62 meter. 1,62 meter, 1,62 meter. Gaan naar de derde bezichtiging van catalogus nummer 129. Kom daar binnen. 129. 129. 129. De nummer 129. Tjabe van de Dembro Stables. Zoon van Challe 454. Moeder is sterpreferent en is een dochter van Teunus 332. Hengst is gefokt en in bezit van de Dembro Stables in Mierlo. Stokmaat 1,64 meter. 1,64 meter, 1,64 meter 64.
En dat brengt ons bij nummer 130. 130 in de keuringsbaan. 130, 130, 130, derde van Oostenburg. Ook een zoon van de Challe 454. Moederster preferent van de Beert 411. Gefokt bij A. de Hoek in de Dragster Compagnie. En de eigenaar P. Zelen in Luttelgeest. En de stokmaat is 1,62 meter. 1,62 meter, 1,62 meter. Wel, dames en heren, de laatste uit groep 2. Catalogus nummer 131. 131. 131, 131, 131. Taken van de Annehoeve. Ook een zoon van Challe 454. Moeder is model sportpreferent prestatie. Zij stamt van de hengst Tjerk 328. Fokker-eigenaar J.A.M. de Wit in Heemskerk.
Stokmaat 1,65 meter. 1,65 meter, 1,65 meter 65. Eén voor één zijn de hengsten nog een keer bekeken, dames en heren. Overleg bij de jury, in het midden van de keuringsbaan. Zodanig komt groep 2 in zijn geheel binnen. Kent de procedure. Zult maar fokker of eigenaar zijn van een van de hengsten die zodanig binnenkomt. Ja, dan heb je nu zeker het zweet in je handen staan. Wat gaat er gebeuren met de hengsten? Welke worden uitgenodigd voor het verrichtingsonderzoek? Daar zijn ze, groep 2.
Moment is daar, dames en heren, de uitslag van de tweede groep, derde bezichtiging hengsten. Ja, dames en heren, hierbij dan de uitslag van de tweede groep. Te beginnen met nummer 67 en die wordt doorverwezen naar het verrichtingsgebeuren. Dan de uitslag van nummer 72. Deze wordt ook doorverwezen naar het verrichtingstraject. Dan de uitslag van nummer 81, die wordt doorverwezen naar het verrichtingstraject. En dan nu de uitslag van nummer 98, wordt doorverwezen naar het verrichtingstraject. En dan nu de uitslag van nummer 112. Paard wat correct in de voorhand is, een beetje strak in de bovenlijn. Beenwerk zou iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. In zijn beweging missen we toch de nodige oprichting en ook de nodige schoudervrijheid om hem door te verwijzen. Gaat niet mee naar het verrichtingstraject. Dan gaan we nu de uitslag van nummer 118. Een hengst met een fraaie voorhand. We zien hem liever wat opwaartser gebouwd. Wat gehoekt achterbeen. We zien het beenwerk graag meer kwaliteit en meer correctheid uitstralen. En in beweging missen we de nodige oprichting. Gaat niet mee naar het verrichtingstraject. Dan nu de uitslag van nummer 129. Die gaat mee naar het verrichtingstraject. En dan de uitslag van nummer 130. En hangt met een correcte bouw. Zo iets mooier in de voorhand. Ras uit kunnen stralen. Met wat bemerkingen op het beenwerk. In draf heeft hij wel veel cadans. Maar ze blijft wat te neerwaarts in zijn beweging. Melde lossigheid. Maar we zien meer oprichting. Gaat niet mee naar het verrichtingstraject. Dan de uitslag van nummer 131. En hengst met een fraaie voorhand. Wat strak in de bovenlijn. Ruim voldoende opwaarts gebouwd. Wij missen de nodige souplesse. Beenstand voorkant correcter. Hij mist ook wat lichaamsgebruik. Gaat niet mee naar het verrichtingstraject. En dat is de uitslag, dames en heren. 5 hengsten uit de tweede groep gaan door naar de verrichtingstest. Nummer 67, nummer 72, 81, 98 en 129. Een warm proficiat en uw applaus. Congratulations also to Denmark. 2 hengsten uit Denemarken. Ja, bussen vol uit Denemarken hier afgereisd naar Leeuwarden. Mooi.